Ik ben Jan-Willem van voorbeta.nl en in deze videoles gaan we kijken naar het optellen van vectoren. Een vector wordt binnen de natuurkunde vooral gebruikt voor het weergeven van krachten en snelheden. En beide dingen, ze hebben eigenlijk als belangrijkste eigenschap dat ze allemaal een grootte en een richting hebben. Het optellen en aftrekken van vectoren is in sommige gevallen heel makkelijk. Stel, ik heb een blokje en dat blokje kan van alles en nog wat zijn. Maar stel, ik heb dit blokje en ik ga daar een kracht naar links op uitoefenen en een kracht naar rechts op uitoefenen. Zo zien dat ik ze heb omgedraaid. Stel, de kracht naar links heeft of is N. En de kracht de andere kant op is 8 N. Dan kunnen we dus zeggen dat netto, omdat het in precies één lijn zit, dat de kracht netto 2 N naar deze kant zal zijn. Dit is nog een geval waarin ik alle vectoren aan het schetsen ben. Dat is even iets om vooruit te kijken, maar als je het helemaal precies zou tekenen, zou deze 8 cm kunnen zijn, deze bijvoorbeeld 10 cm en dit pijltje hier zou 2 cm lang geworden moeten zijn. Dit gedeelte van vectoren optellen is simpel. Dit ga ik vanuit dat iedereen die hier naar kijkt, dit binnen een paar seconden door moet hebben. Waar het moeilijk gaat worden, is als de vectoren scheef op elkaar komen te staan. Dus dat ik bijvoorbeeld heb een kracht die ergens recht omhoog staat en een andere vector die schuin opzij staat. Dit is op verschillende manieren op te lossen. Mogelijkheid 1 is dat we het grafisch doen. En als we dit grafisch doen, dan gaan we tekenen. En dan gaan we parallelogrammen tekenen. Oftewel, deze lijn die we hier beneden hebben, gaan we precies parallel boven stippelen. Deze vector die hier verticaal staat, gaan we ook weer vanaf het uiteinde van de andere vector precies parallel stippelen. En wat je dan krijgt is dat hier een punt zit waar de twee lijnen snijden. Wat betekent dat de resultante kracht deze lijn is. Oftewel, als we die lengte weten, we weten die lengte, dan kunnen we in het plaatje met een krachtenschaal precies aflezen hoe groot die is. Mogelijkheid 2, en dat werkt alleen als deze hoek 90 graden is, is dat we gaan zeggen, nou, dit vind ik lijken op 10 N, deze vind ik lijken op 10, dan zal dit 25 N zijn. Dat we gaan werken met de stelling van Pythagoras, waarbij we eigenlijk nu zeggen van, nou, de schuine is, of heeft iets te maken met deze twee. En jullie kennen hem vast wel als a kwadraat plus b kwadraat is
c kwadraat. Die gaan we iets aanpassen naar c. En dan haal ik de kwadraten weg. Is de wortel van a kwadraat plus b kwadraat. Dus c in dit geval heeft of is de wortel van 10 in het kwadraat plus 25 in het kwadraat. En dat is uiteindelijk de wortel van 100 plus een heel groot getal. Dus 10 in het kwadraat plus 25 in het kwadraat is 725. En de wortel van 725. Waarom ken ik deze rekenmachine zo slecht? De wortel van 725 is 26,9. Dus de resultantenkracht is 26,9 newton. Goed, dit was vectoroptelling deel 1, de simpele versie met rechte hoeken en makkelijke vormpjes. In een volgend filmpje gaan we kijken naar vectoroptelling als de vectoren niet recht op elkaar staan. Ik ben Jan Willem van voorbeta.nl. Ik hoop dat je hier wat aan gehad hebt.